Beljouwd justerjon om 9 uur. Lege stritten op een soort politiesnij. Ek is de ME onwijzig. Ze stinkt kleer om in te griepen, omdat er op sociale media en in appgroepen ek in de Frieske haatster driegen waard bij geweld. Ik heb een noodverordening ingesteld waarbij het centrum en een deel daarbuiten verboden gebied is verklaard. De politie had de mogelijkheid om preventief te fouilleren. En er is veel politie op de been geweest. Zodat mensen die dachten op te kunnen trekken naar het centrum daar ook niet zouden komen. De autoriteiten staan ook in uw provincie op scherp vanwege het onhoudende geweld. Er zullen toch honderden mensen geprotesteerd worden tegen de jongensklok. Op verschillende controles van het nijlibje van de jongensklok mij hoeft de politie net in actie te komen. Gelukkig is het zover niet gekomen. We zien natuurlijk in heel veel steden in Nederland volstrekt onacceptabele uitingen van geweld. En ik kan maar één ding zeggen, dat geweld wint niet. Wat wint is de 99% samen met de politie die ons ondersteunt. Die de regels wil naleven en gewoon zo snel mogelijk uit deze coronacrisis wil komen. Hoe komt het Big Lick You? We hebben geen informatie dat er zoiets zich zal herhalen als gisteren. Maar we zijn alert en dat zullen we ook gewoon blijven. Je wordt wat bekend dat het kabinet de jongensklok net weer omdraait. Minister Grapperhaus van Veiligheid en Justitie zei dat de politie en marechaussee keihard optreden zult in railskoppers. Het is al net duidelijk of de politie in Friesland ook boetes uitdeeld had.